de accordeonist Arend van Hoop. Zoals je al gemerkt hebt, de dienst van vandaag staat geheel in het teken van Johannes de Heer. Er worden uitsluitend liederen gezongen uit zijn bundel en ook de muzikale intermezzo's zijn hierop geïnspireerd. Dit alles in samenwerking met de organisator Prijs met Johannes de Heer. De kerkenraad wenst u allen een goede dienst en we zingen het intoslied zoals in de liturgie staat aangegeven. We zetten ons samen zijn voor.
dan willen we ook graag leven zoals Hij dat van ons vraagt. En Jezus zei ons hoe we dat moeten doen. We mogen Hem liefhebben met geheel ons hart en met al onze krachten. God boven alles, maar de naaste als onszelf. En dan hebben we een heerlijk perspectief en daar gaan we over zingen. In die 82, zouden wij nog eenmaal komen. Het is helaas zo dat christenen vaak lijden
onder extremistische moslims. Landen als Indonesië en Pakistan zijn daar een voorbeeld van. Ook lijden mensen onder hindoes, zoals in India. Maar geef dat we in de lijn van uw Zoon, de Heer Jezus Christus, dan niet iedereen veroordelen. Want Heer, we moeten beleiden dat we ook als christen iets van beste naam hebben. Dat het zelfs gebeurt dat mensen de kerk vaarwel zeggen. Niet omdat u een zou zijn, maar omdat kerk mensen andere mensen aandoen. En daar vragen we u vergeving om. Maar laten we dan ook anderen niet veroordelen op hun afkomst, hun ras, hun huidskleur of hun geaardheid. Bewaar ons ervoor, Heer, dat we stickers plakken en zo voor het gemak de wereld naar in hokjes verdelen. Dat wilt u niet, God, want u hebt deze wereld in zijn geheel zo lief. U wilt het beste voor heel deze wereld, laten wij dat dan ook zo uitstralen. Dank u dat we deze dienst mogen hebben om u te loven en te prijzen met heel oude woorden. Wilt u ons zo zegenen bij het zingen, bij het muziek maken, maar zegen ons ook bij het bijbellezen, bij het luisteren. Laat alles zo mogen zijn tot eer en verheerlijking van uw nooit genoeg te prijzen naam, Vader, Zoon en Heilige Geest. Amen. We lezen en zingen Psalm 42. Psalm 42 gaat over heimwee naar God. Voor de koorleider een kunstig lied van de koorleider. Zoals een linde smacht naar stromend water, zo smacht mijn ziel naar u, o God. Mijn ziel dorst naar God, naar de levende God. Wanneer mag ik nader komen en Gods gelaat aanschouwen? Tranen zijn mijn brood, bij dag en nacht. Want heel de dag hoor ik zeggen, waar is dan je God? Weemoed vervult mijn ziel. Nu ik mij herinner moet meeliepen in dichte stoet en optrok naar het huis van God, een feestende menigte, juichend en lovend. Wat ben je bedroefd, mijn ziel, en onrustig in mij. Vestig je hoop op God, eens zal ik hem weer loven, mijn God die mij ziet en redt. Mijn ziel is bedroefd, daarom denk ik aan u, hier in het land van de Jordaan bij de Hermon op de top van de Misar. De roep van vloed naar vloed, de stem van uw waterstromen, als uw golven slaan zwaar over mij heen. Overdag bewijst de Heer mij zijn liefde. S'nachts klinkt een lied in mij op, een gebed tot de God van mijn leven. Tot God mijn rots wil ik zeggen, waarom vergeet u mij? Waarom ga ik gehuld in het zwart voor de vijand geplaagd? Mij gaat door merg en been de hoon van mijn belagers, want ze zeggen heel de dag, waar is dan je God? Wat ben je bedroefd, mijn ziel, en onrustig in mij? Vestig je hoop op God. Eens zal ik hem weer loven, mijn God die mij ziet en redt. Tot zover.
Kortrijk, gemeenteleden en gasten. Bundel waaruit de liederen komen vanmorgen is van Johannes de Heer, die leefde van 1866 tot 1969. En hij was al van jongs af aan bezig met muziek. Hij heeft er zijn beroep van gemaakt met de muziekhandel en daarnaast was hij ook nog evangelist. Uitgaande van het thema van deze dienst en de vrolijke liederen zou je denken dat Johannes een goed leven heeft gehad. Geestelijk gezien was dat zeker het geval. Maar hij heeft ook de nodige tegenslagen gekend. Want hij verloor zijn moeder al een jaar na zijn geboorte. En zijn vrouw en hij verloren twee jonge kinderen. Juist in een tijd dat hun geloofsleven op een laag pitje stond. Maar de dood van hun kinderen bracht hen tot de herbezinning. Hij schreef erover zelf in zijn memoires: zo werd het verlies voor ons eeuwige winst. We ontwaakten in onze slaap en wierpen ons als onverzadigd waren op geestelijke spijzen. En dat heeft hij ook vastgehouden in zijn verdere leven, toen het ook niet altijd makkelijk was. Gezondheidsproblemen, het overlijden van zijn vrouw, de belemmeringen tijdens de Tweede Wereldoorlog. Moeten wij hem nazeggen, te midden van onze eigen zorgen en vragen? En hoe kan Psalm 42 ons daarmee helpen? Psalm 42, mooi dat we die oude berijming hebben gezongen. Het eigen het der jacht ontkomen. Dat past zo goed in deze onrustige tijd, waarin we ons zo opgejaagd kunnen voelen. Hoeveel mensen lijden onder de stress van hun werk, onder relatieproblemen, onder financiële problemen, onder eenzaamheid. Dan kun je zoals in Psalm 42 heimwee hebben en de goede tijden, ook op geloofsgebied. Toen ik deze preek aan het voorbereiden was, waren juist herdenkingen van de aanslag op de MH17 steeds in het nieuws. En dan hoorde je bij de nabestaanden eigenlijk hetzelfde. Terugdenken aan 3 jaar geleden, voordat hun geliefde op vakantie ging. Wat was het nog goed? Wat hebben ze mooie dingen gedeeld? En dan opeens die aanslag. En nog zwaarder, als je bedenkt dat de schuldigen nog steeds niet zijn gepakt. Zo kan het in ieders leven zijn. Dat je terugdenkt aan die goede, aan die veilige tijden. Te midden van de actuele zorgen. En als een moeder winde, kan je dan smachten naar stromend water. De stroom van leven. Die God door zijn geest wil geven. Dankzij het verlossend werk van Jezus Christus. En de psalmdichter realiseert zich dat ook, want de bemoediging laat hij als een refrein terugkomen in vers 6 en vers 12. Wat ben je bedroefd, mijn ziel, en onrustig in mij? Vestig je hoop op God, eens zal ik hem weer loven, mijn God die mij ziet en redt. En dat refrein komt zelfs terug in de volgende psalm, psalm 43, die vaak als eenheid met 42 wordt gezien. Een herhaling, dat hebben we vaak zo nodig in ons leven. We weten het wel. We weten wel wat er in de Bijbel staat. We weten wel dat we niet alleen zijn. Maar elke keer als er weer een tegenslag komt in je leven, dan heb je die herhaling weer nodig. En de Bijbel weet daarvan. Het is al vaker gezegd, maar het is zo bemoedigend. Er staat wel 365 keer in de Bijbel: wees niet bang. 365 keer. Voor elke dag van het jaar een bemoediging. Al zou je heel je geloof kwijt zijn, al zou je de Bijbel niet meer kunnen lezen, onthoud dan die woorden. Wees niet bang. En open er elke dag dan maar mee. Want we mogen weten dat God overal aan ons zal denken. Hij heeft niet ons ongeluk voor ogen, maar ons geluk. En hij geeft overvloedig, zoals het thema van deze dienst ook is. Stromen van zegen. God is geen kader God. God laat zich nergens door belemmeren. God is de God van de ruimhartige zegen. Daarom, als Jezus afscheid neemt van zijn discipelen, komt die bemoediging ook steeds terug. Wees niet ongerust. Houd moed. Ik geef je vrede. Stop met piekeren. Kop op. Want de Heer zal uitkomst geven. Als we dan zelf zo bemoedigd worden, geven we dat dan ook door. Het valt me steeds meer op dat in deze tijd mensen zoveel bemoedigen.
En dat ze daar ook zo gevoelig voor zijn. Het zou eigenlijk helemaal moeten zijn dat je tegen de mensen om je heen zegt, pop op, houd de moed erin. Ik ben trots op je. Ik denk aan je. Ik ben bij je. Maar als je dat dan doet, reageren mensen vaak zo verbaasd dat je realiseert, hé, het is zo vanzelfsprekend dat mensen bemoedigd worden, dat je iets positiefs hoort. En als je in deze tijd kijkt wat voor gif er wordt gestuurd op de sociale media, dan kun je dat ook wel begrijpen. Mensen gaan er daar niet van uit om iets positiefs te zeggen. Nee, liefst negatief erop. Doodsbedreigingen toe. Ik heb het zelf mogen zien in Gambia, toen ik daar weer op vakantie was. Hele arme mensen, en natuurlijk delen die dan iets uit qua geld, maar je merkt ook dat je dat niet alleen hoeft uit te delen. Als je complimenten uitdeelt, als je laat merken, ik ben er voor je, ik denk aan je, ik doe met je mee. Want in een grote verrassing vinden mensen dat eigenlijk belangrijk. Dat hebben ze zo weinig gehoord, in een uitzichtloze positie. Wat dat betreft doet Johan de Heer dat ook. In zijn liedbundel en in zijn evangelisatiewerk. Maar net zoals nu leefde het dat toen ook al kritiek op. Vooral van theologen die hem te simpel vonden. En hij reageerde daar heel alert op. En hij zei, Gods kudde bestaat niet uit giraffen, maar uit schapen die zijn hand wil rijden. U hangt de korf met voedsel zo hoog dat een eenvoudig schaap er onmogelijk bij kan. En aan het eind van zijn leven wordt hij eindelijk erkend. Ook door de theoloog, als ze danken voor zijn getuigenis aangaande de wederkomst van Christus en de bereidheid om met blijdschap zijn toekomst tegemoet te gaan. Een bekend cabaretier noemde hem de man die de Heer heette en de Heer diende. En dat komt dan weer mooi terug in de organisatie achter deze thema dienst. Prijs met Johannes de Heer. Zullen we dat blijven doen in ons leven? Dwars door alle tegenslagen heen, dwars door alle negativiteit heen, dat we zeggen, nee, wij hebben een andere oorsprong. Wij hebben een andere basis. Wij leven vanuit het geloof. Zoals Johannes de Heer zelf schreef in een wat onbekender lied van hem uit zijn bundel. Alles wel, alles wel. Ook in het felste van de strijd. Alles leidt tot heerlijkheid. Alles wel, alles wel. Ook als hij een offer vraagt dat mijn vlees steeds heeft behaagd. Alles wel, alles wel. Geen gevaar voor dood en hel. Satan wijkt op zijn bevel. Alles wel, alles wel. Hier reeds is de aardse strijd. Meer nog straks in heerlijkheid. Alles wel. Amen. Thank you.
Het is ook mooi als jonge mensen zich daarvoor inzetten. Wat mooi als we dit ook met elkaar mogen delen. We komen binnen geven dat we dat goede, dat positieve gevoel kunnen vasthouden. Want hier, het is vaak zo moeilijk om, als je in alle veiligheid en rust in de kerk bij je heen bent, dat je dan, als je de kerk weer uit bent, geconfronteerd wordt met de zorgen van alle dag. De ziekte die je belemmert, de zorgen om je dierbaren, de eenzaamheid en al die andere dingen die ons leven donker kunnen maken. Geef hier dat we dan weer terugdenken aan die aloude woorden uit Psalm 42, dat u de uitkomst zult geven. Ja, dat u zelfs stromen van zegen hebt beloofd. Maar hier, u kent ons. U doorgrondt ons, zoals een ander psalm zegt. En u weet hoe moeilijk het is om uw hand vast te houden. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam wordt geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel als op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden,
over gezongen. Amen. Als zegen voor en met elkaar. Laten we dat staande zingen.